Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelische Smit-Fonds. In het kader van 75 jaar bevrijding besteden we in deze uitzending van Venray van Toen aandacht aan de documentaire In Hemelsnaam. De documentaire gaat over de ambitie van de bouwers, de verspilling van de oorlog en de veerkracht van de samenleving bij de wederopbouw van de Grote Kerk. Kijkt u mee naar hoe de kathedraal van de Peel uit het stof herrezen werd. De allereerste bronvermelding van de Petrus-Bandenkerk in Venray dateert van 10 december 1220. Het is de dagtekening van een oorkonde van paus Honorius III. Hierin wordt de kerk van Rode, zoals Venray toen heette, vermeld. Het gaat om een Romaanse kerk waarvan de funderingen in 1945 worden aangetroffen. In 1462 is Venray een rijk en machtig dorp. De Venrayse pastoor Gijsbert van der Gaat begint met de herbouw van de Romaanse kerk die in verval is geraakt tijdens de Gelderse oorlogen. De Petrus-Bandenkerk, ook wel Grote Kerk genoemd, wordt een gotische kerk. De pastoor is een studievriend van paus Pius II. De Venraynaar maakt slim gebruik van zijn connecties in Rome. Op 14 april 1462 schenkt de paus dan ook een aflaat waarmee hij de zonde kwijtscheldt van degenen die een financiële bijdrage leveren of die hand- en spandiensten verrichten. Zo kan de kerk worden gebouwd. De kerk krijgt tussen 1462 en 1475 haar gotische vorm. Als de Petrusklok in de toren hangt, is de prestigieuze Petrus-Bandenkerk voltooid. Hoog steekt hij boven het landschap uit als wachter over de wijde omgeving. Al snel vult de gloednieuwe kerk zich met religieuze kunstwerken, waaronder altaren die veelal afkomstig zijn uit de beroemde ateliers van het Niederrijnse Kalkar. De weelderige inrichting getuigt niet alleen van de rijkdom van de burgers van Venray, maar ook van de bijzondere nalatenschap van de vermogende bouwpastoor Van der Gaat. In de 16e eeuw staan er behalve het hoofdaltaar maar liefst 15 zijaltaren in de kerk, die vaak verbonden zijn aan broederschappen, gilden en vrome stichtingen. De beeldenstorm, de grootschalige vernieling van religieuze objecten, gaat gelukkig aan de Venrayse kerk voorbij. Vandaar dat de Petrus-Bandenkerk ook vandaag nog een unieke beeldenschat bezit. Een deel van deze houten beelden sierde voorheen de vroegere altaren. Na de komst van de Fransen kreeg ook de kerk te maken met armoede en minder inkomsten. Dat leidt rond 1840 tot een drastisch besluit. De kerk verkoopt voor een gering bedrag 2 voor Venray waardevolle altaren: het Onze Lieve Vrouw-altaar en het Petrusaltaar. Tijdens de tweede helft van de 19e eeuw wordt er onder leiding van de Roermondse architect Cuypers het nodige gerestaureerd en verbouwd aan de kerk. Zo krijgt de toren er 4 hoektorentjes bij.
De toren met zijn grote luidklok, zowel een vingerwijzing naar God als een symbool van geldingsdrang, heeft de tand destijds goed doorstaan. Als in mei 1940 de Duitsers ons land binnenvallen, blijft Venray nog gevrijwaard van vernielingen. Dat verandert als de Duitsers in november 1942 beginnen met het vorderen van de Venrayse kerkklokken om hun oorlogsindustrie te voeden. Hun monumentale status kan de klokken niet redden. De Duitsers roven ze uit de toren. Alleen de Sint-Jansklok blijft op zijn plek. Tijdens het neerhalen van de grote klok stort deze naar beneden en vernielt de grafzerk van Gijsbert van der Gaat. Eind september 1944 mislukt operatie Market Garden bij Arnhem. Nu komt de streek rond Venray onverwacht midden in het Duitse front te liggen, de zogenaamde Brückenkopf-Venlo. De bewoners worden totaal overrompeld. Tijdens de gevechten in Overloon wordt Venray als spil in de Duitse verdediging voortdurend bestookt met granaten en zwaar gebombardeerd. Nu begint ook voor de Venrayse burgers het kelderleven. Velen vluchten naar de kelders van de psychiatrische inrichting Sint-Servaas, die reeds overvol zijn met eigen patiënten en veel gevluchte burgers uit de regio Overloon. Na zware gevechten is Overloon op 12 oktober 1944 volledig in Britse handen. Het wordt de Britten onder leiding van generaal Dempsey al snel duidelijk dat de toren van de Grote Kerk een sta in de weg is. De Duitsers hebben er een waarnemingspost in gevestigd die de posities van de Britten doorgeeft aan hun artillerie. De toren wordt nu een doelwit van Britse tyfoons. Ze beschieten de toren met raketten. De kerk verandert in een puinhoop. De toren met zijn dikke muren wordt zwaar beschadigd, maar blijft overeind. Niet voor niets kopt de Engelse krant The Daily Herald: kerktoren houdt Dempsey tegen. Rondom de kerk brandt het centrum van Venray en het klooster Jeruzalem. De Duitse waarnemers zijn uit de toren gevlucht met achterlating van hun aantekeningen. Laat in de middag van de 16e oktober zijn de Britten over het hele front de Loobeek tussen Overloon en Venray overgestoken. In de wetenschap dat de strijd verloren is, blaast het Duitse Sprengkommando 's ochtends om 11 uur de toren op, om de Britten een uitkijkpost te ontnemen. Na een bloedige strijd wordt Venray op 18 oktober 1944 bevrijd. Kort na de bevrijding wordt de geallieerde opmars plotseling gestopt. Eerst moet de Scheldemonding vrijkomen voor de toevoer van oorlogsmateriaal uit de Antwerpse haven. Hierdoor wordt Venray onverwacht frontstad en moet iedereen, hoewel bevrijd, evacueren veilig achter het front.
Na het oorlogsgeweld maakt Venray de trieste balans op. Bijna 300 mensen hebben het leven verloren. Velen zijn gewond. Veel meer Britse en Duitse soldaten sneuvelen. Zij worden begraven op aparte kerkhoven. Stenen met namen, vele zelfs zonder naam. Als de bevolking in februari 1945 terugkeert, ziet Venray er troosteloos uit. De huizen zijn zwaar gehavend en vaak geplunderd. Mensen hebben niets meer. Ook de eeuwenoude Petrusbandenkerk is veranderd in een ruïne. De weelderige inrichting en de kunstschatten liggen bedolven onder een enorme hoop puin. Om te redden wat er te redden valt, wordt de Franciscaan Beda Verbeek naar Venray gehaald. Eigenhandig haalt deze Venrayse priester en historicus een groot deel van de zwaar beschadigde houten beelden onder het puin vandaan. Veel wordt teruggevonden en later gerestaureerd door beeldhouwer Piet van Dongen. De beeldenrijkdom van de kerk is hierdoor niet verloren gegaan. Wat wel verloren ging, zijn de prachtige kleurrijke gewelf- en muurschilderingen en de gebrandschilderde ramen. Ruim een jaar na de bevrijding neemt het Haarlemse aannemersbedrijf JPA Nelissen het puinruimen van de verwoeste kerk ter hand. Het is dan april 1946. De eerste fase van het herstel van het kerkgebouw wordt uitgevoerd door de laagste inschrijver, aannemersbedrijf Gebroeders Vollenberg uit Venray. Voor 235.500 gulden voert Vollenberg eerst de meest noodzakelijke voorzieningen uit zonder toren. Met de bouw van de kerk worden zoveel mogelijk bouwmaterialen hergebruikt. Ook de Venrayse burgers leveren hun bijdrage door oude stenen te bikken. Ook wordt volop gecollecteerd voor de wederopbouw van de kerk. De totale kosten ervan bedragen maar liefst 800.000 gulden. Na ruim 2 jaar bouwen wordt op 20 december 1948 de herbouwde, maar nog torenloze kerk feestelijk ingezegend door Monseigneur Hansen, hulpbisschop van Roermond. Wonder boven wonder is de in 1942 gestolen Petrusklok teruggevonden in Groningen. Deze wordt samen met de grote Sint-Jansklok in een noodklokkenstoel gehangen naast de herbouwde kerk. Van meet af aan ervaart Venray het ontbreken van de toren als groot gemis. De wens om de herbouwde kerk de afronding te geven die hij verdient, gaat in 1960 in vervulling. Het Venrayse aannemersbedrijf Gebroeders Jansen bouwt dan voor ruim 500.000 gulden een nieuwe toren, waarvan deken Lonen de eerste steen legt op 12 maart 1961. Op 23 september 1962 zegent de deken de nieuwe toren in. Na 18 jaar is de wederopbouw van de Sint-Petrusbandenkerk afgerond. Kerk en toren zijn weer in oude luister hersteld. Als symbool van ambitie, als aanklacht tegen verspilling, als teken van veerkracht. Een bron van inspiratie
voor ieder die dat wil. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.